basi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tampung fui ala. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Ik ben vandaag de HAVO 1, complex de Lyceum aan de Passiebloemstraat, waarbij de president dus zo meteen zal plaatsnemen voor de opening van een ICT-lokaal. Want wat we hebben vernomen is dat het ICT-lokaal niet zo best was en dus hebben ze vernieuwingen geplaatst en ook nieuwe PC's. Dus laten we kijken wat de president allemaal te zeggen heeft en hoe de kinderen zullen reageren, de scholieren zullen reageren van HAVO 1. Kijkers, ik breng u de volgende beelden toe. Zijn excellentie Chandrika Persat Santokhi. Wilt u allemaal opstaan? Blijft u staan. We vervolgen ons met het volkslied van Suriname. Ik vraag de studenten Tilborg, Chokropamiro en Asudanu om het volkslied te helpen zingen. Ik vraag dat u dit volkslied uit volle borst zingt. De heren wil ik vragen, indien u een hoofddeksel op hebt, om die af te zetten. God zij met ons Suriname, hij verheft ons heerlijk land. Hoe wij hier ook samen kwamen, aan zijn grond zijn wij verband. Werken houden in gedachten, recht en waarheid maken vrij. Al wat goed is te betrachten, dat geeft aan ons land waardij. Opo kondre mangu, opo strana grong ekari wan sopeta. Strevino sa frede, cado devi fesima, heri libite nadete, visa fedi gistrana. Dank u wel. Mag plaatsnemen. President van de Republiek Suriname. Ook wil ik welkom heten de heer Henry Ori, minister van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur. De heer Pravin Ramadin, directeur e-government van het kabinet van de president. Mevrouw Ashraf, een vertegenwoordiger van Telesuur. Mevrouw Poese, directeur AVO. En ook nog mevrouw Bendanon, directeur ATB. Welkom. Verder wil ik ook welkom heten de directie van HAVO 1. Alle docenten en studenten van HAVO 1. En ieder die vandaag participeert, in welke vorm dan ook, welkom op HAVO 1. Zoals u allen bekend zijn we hier voor de heropening
van het lokaal dat bestemd is voor informatie- en communicatietechnologie van het Openbaar Atheneum, zo u wilt, HAVO 1. Goedemorgen. Ik wil allereerst zijn excellentie, de heer Santokhi, welkom heten. De minister van Onderwijs, de heer Ori, mevrouw Bendanon, directeur ATB, mevrouw Poesa, directeur AVO, vertegenwoordiger e-government, naam is me even ontgaan hoor. De heer Ramadin en vertegenwoordiger van Telesuur. Dat is mevrouw Ashraf. En natuurlijk alle andere genodigden. Ik heet u allen van harte welkom op deze bijzondere dag. Ja, het is al aangegeven. Het gaat om de heropening van onze ICT-lokaal. Als we om ons heen kijken, dan zien we hedendaags is ICT een onderwerp dat helemaal niet weggehaald kan worden uit de maatschappij. Overal waar we gaan, hebben we ICT nodig. Zelfs wanneer we gaan solliciteren, het eerste waarnaar men vraagt is als je bepaalde ICT-vaardigheden en kennis hebt. De wereld draait allemaal om ICT, om de technologie, de computertechnologie. Alles wordt in een razend tempo vernieuwd. Maar omdat alles in de maatschappij vernieuwd wordt, moeten de mensen, de leerlingen in dit geval, die de schoolbanken verlaten en in de maatschappij gaan, moeten dus op een dusdanige manier geëquipt worden met die kennis en die vaardigheden. President van de Republiek Suriname, zijn excellentie Chandrika Persat Santokhi, minister van Onderwijs, directie van MINAF, vertegenwoordiger van directeur Telesuur, directie van HAVO, geachte leerlingen, een van harte goedemorgen. Het is een waar genoegen, en de directeur zei het net, het is een droom die uit is gekomen. Ja, als regering werken wij eraan om alle dromen waar te maken. En dit is een stap. Het is een hele grote eer om te hebben mogen werken aan dit project. Met ondersteuning van Telesuur, met ondersteuning van de president. Het is niet alleen een lokaal voorzien van computers. We hebben de hele ruimte aangepakt, waarbij de ruimte is voorzien van 25 nieuwe moderne computers. Dankzij het kabinet van de president en dankzij ondersteuning van Telesuur hebben wij het heel lokaal aangepakt. Ramen zijn vervangen, het plafond is vervangen, alles heeft een grote verfbeurt gehad. Jullie zijn voorzien van 2 grote schermen, nieuwe airco's, etc. Dus gewoon een pracht van een lokaal. Omdat wij heilig erin geloven dat als je een mooie omgeving hebt, je beter tot prestaties komt. Dank u wel, meneer Pravin. Nu mag u genieten van een dansoptreden van enkele studenten uit klas 401. President van de Republiek Suriname, zijn excellentie Chandrika Persat Santokhi. We hebben hier de vertegenwoordigers van Telesuur en e-government. We hebben onze directeuren van het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur. Ik groet ook de directeur en de
directie van HAVO 1 en ook veel docenten die hier zijn en u ook, de leerlingen, een bijzondere warme groet van mij. Het is een bijzondere dag vandaag dat we inderdaad, gelet op de beleidsuitgangspunten, een aantal dingen mogen realiseren en met u delen. Belangrijk is dat het uitgangspunt is van de opdracht naar de minister toe was: laten we landelijk internet en ICT op alle scholen realiseren. Dat gaat niet in één keer. Het heeft te maken met resources. Het heeft te maken met hoe je natuurlijk ook de nodige faciliteiten optimaal kan creëren. We hebben gezegd, we beginnen met de VOS-scholen. Om die alvast te outilleren. En naar beneden toe gaat het erom, al die 600 scholen in ons onderwijssysteem krijgen een kans om ook ICT volledig ook in het onderwijs te integreren. Vanuit het beleidscentrum van het ministerie hebben we 2 uitgangspunten. Als je denkt over ICT, even te maken met ICT, over ICT, dus de lesinhouden, kennis nemen en studeren met behulp van ICT. Dat zijn 2 uitersten. We hebben gezien met COVID en andere aspecten dat afstandsonderwijs heel belangrijk is. Dat het onderwijssysteem op een hybride manier moet worden ingericht, op 2 manieren. En belangrijk is dat we nu niet zonder ICT kunnen. En de faciliteiten moeten op de scholen aanwezig zijn. En we proberen echt die inhaalslag te maken. Dat gaat niet 1 keer. We gaan successievelijk de zaken moeten gaan oppakken op alle andere scholen. ICT is enorm belangrijk, dat hebben de andere sprekers ook benadrukt. In de toekomstige beroepen heb je nu een hele component ICT. Dat betekent vrij vroeg moeten kinderen, jongvolwassenen moeten in staat zijn straks wanneer ze de arbeidsmarkt binnentreden, voldoende basiskennis hebben in hoe je ICT gebruikt op de werkplek. Het is een hele normale zaak. In de toekomst zal het bijna functioneren als een ballpoint in je zak. Je moet een beetje de beheersing hebben. Een werkgever die je nu in dienst neemt, gaat je niet vragen, ken je Word of kun je een PowerPoint presentatie? Nee, we gaan het moeten organiseren in het middelbaar onderwijs en prima en dat zo gaat. Het is belangrijk dat we daarom die faciliteiten in het rooster hebben. De overheid gaat ook moeten nadenken over, ook op de lagere school. Ik denk dat we in de toekomst echt het vak burgerinformatica moeten introduceren. Want op het ogenblik is het zo dat je hele jonge kinderen al op de basisschool interessant is. Zeker de basisvormen, als ze 10-jarigen moeten gaan introduceren in de basisbegrippen van hoe je dus ICT moet aanpakken. En ik denk dat we die samenleving veel meer klaar moeten maken voor ICT. Ik wil in elk geval de directie feliciteren, de leerlingen, de docenten. Maakt u flink gebruik van de zaal. Ik zie inderdaad dat we wat voorzorgsmaatregelen hebben genomen voor inbraken, want die deur ziet er steviger uit dan de andere deuren. Dat is een ander punt in ons land, dat we zien dat er ook onze Surinamers toch de neiging hebben scholen steeds op een ongepaste manier te bezoeken, om het netjes houden. En dat er heel veel gestolen wordt richting ICT toepassing. Dus directeur, directie, we moeten ook flink proberen die zaken die u heeft gekregen koesteren. En ik weet hoe moeilijk het is, maar we moeten het beveiligen. Ik ben ook kind van dit land en het is een beetje emotioneel, omdat ik ook hier op dit terrein een paar hele mooie jaren heb gehad. En ik ben gevormd ook door HAVO en VWO. Dus ik ben ook een van de kinderen hier die ik de mogelijkheid heb te studeren. Het doet me verdriet als ik die sporthal-president aan de linkerkant zie staan. Er is werk voor ons om ook, dus ook in de volgende fase te gaan werken aan uw sporthal. Want dit is niet acceptabel. Lieve mensen. Soms als minister kom je dingen tegen, je hoort dingen, maar als je dingen ook ziet, is het zeker een punt van verbetering. En onze jonge mensen hebben recht op om ook sport te kunnen beoefenen op een prachtige wijze. We hebben ook hier zaalvoetbal gespeeld jarenlang. En het is ook dat ik dus in mijn beleidsgebied aandacht zal vragen om een stukje hulp. Ik wil de directie van de HAVO en leerkrachten en leerlingen nogmaals feliciteren. Maak goed gebruik van die zaal in het curriculum en ook om uw
vaardigheden aan te scherpen. Hartelijk dank en veel succes. Ons een kort woord te richten. Dank u wel, mevrouw Master of Ceremony. Mag je allemaal groeten, jonge mannen, jonge vrouwen. Goedemorgen. Laat me alvast groeten, minister met zijn directieteam, directeur en directieteam van HAVO, ook IGOF, telestuurvertegenwoordigers, maar het bijzonder jullie studenten die hier aanwezig zijn, want daarvoor zijn we. We zijn er voor jullie. En ik ga aangeven wat die kracht is van het project wat we vandaag aan jullie gaan presenteren en overhandigen. Laat me even kijken hoeveel mensen een beetje de nieuwsberichten volgen, de actuele ontwikkelingen volgen. Grondconversie, wat is dat? Nooit van gehoord. Grondconversie is omzetten van je grond, je jari, petang, je grondhuur in eigendom. Toch? Wacht. Nu pas hier. Waarom vertel ik dit verhaal? De overheid wordt vaak verweten dat bureaucratie leidt, traag, je wacht, je frust. Maar bij grondconversie, daar is een unit, wordt er op weekbasis meer dan 150 beschikkingen gemaakt. 150. En we zijn een jaar bezig, ik heb meer dan 400 miljoen al verdiend. Dat ga ik aan jullie teruggeven straks, dat je weer van. Maar meer dan 10.000 beschikkingen. En hoe komt het, denk je? Waarom lukt dat niet bij CBB? Waarom lukt dat niet bij een ander ministerie? Waarom lukt het hier wel? Wat denk je dat de reden is? We hebben een heel technisch team, grondconversie unit, hebben wij studenten genomen. Studenten van de universiteit van 21 jaar tot en met 25 jaar. Mensen die bedreven zijn in IT en die zitten daar. In een team onder leiding van de notaris, de heer Kalor. En de Mayroko. Studenten, jullie leeftijdsgenoten. En kijk wat ze produceren daar zo. Door de kracht van ICT kunnen ze dat wel. En dat is wat we willen met IGOF. Het digitaliseren van die overheid, die lanti bureaucratie. Voor alles moet je daar wachten. En dan zie je een paar Noorse gezichten. En onvriendelijke opmerkingen. Digitaliseren van de overheid, want als je uittreksel nodig hebt, dan ga je naar je smartphone, dan druk je daar zo en dan druk je op die knop, dan krijg je je uittreksel zonder iemand te hebben gezien en zonder dat iemand een lelijk ding tegen jou heeft gezegd. Directeur, het project loopt. Over enkele weken kan het. Over enkele weken, dan ben je klaar. Je gaat CBB nooit morgen. Oké? Alles. En zo willen we nog meer dingen doen. En als je goed kijkt, zijn we bezig meer dan 100 camera's te plaatsen in het hele land. Op al die wegen, belangrijke wegen. De rijbewijzen te digitaliseren. De nummerbewijzen te digitaliseren. De verzekeringsbewijzen te digitaliseren. Er is een command center al. We werken met het buitenland, met screens. En dan kan je het hele land volgen. Wie hard rijdt, hoeveel kilometer per uur. En dan is het direct pap. Dan heb je direct het adres, heb je direct de persoon, heb je direct die boete, die krijgt hij thuis op zijn smartphone betalen. Ja? En uiteraard gaan we dat straks ook koppelen met je banknummer, dan wordt het geld automatisch daar ook afgetrokken. Dat is de richting, één voorbeeld van hoe we veiligheid in het land willen verhogen met digitalisering. Laat ik even die vraag stellen. Hoeveel mensen zijn of hebben nog steeds roods
in district Sipaliwini. Kom je de vinger. Sipaliwini. Oké. Ik zie ongeveer 5, 6 vingers daar zo. En ik ga regelmatig naar het binnenland. En ik kan je zeggen, als je ziet hoeveel jongeren daar zijn. Enorm veel jongeren. Je ziet de mama en met die kinderen. Dat weten ze. En ze ontberen onderwijs. De minister is bezig met zijn project overal onderwijs te brengen. Wel, ICT. Terwijl er les hier gegeven wordt, hier in uw lokaal, kan er digitaal op dat moment simultaan les gevolgd worden daar op Sipaliwini. Alle kinderen kunnen daar blijven. Ze volgen zelf de les. Alleen moet je een paar docenten hebben, 1, 2, 3, om goed te coördineren. En daarvoor zetten we telesuur in. We hebben nu ook Digicel om die breedband te vergroten. We gaan naar 5G. En dit is wat er nu moet kunnen. Want er is voldoende materiaal en middelen voor afstandsonderwijs. Nou, op comforteer, aan osojaso. Je bent in je eigen omgeving en je volgt zelf de onderwijs. Wat alle kinderen hier volgen. En dat kan op alle niveaus. Dat is de richting met ICT. En zo kunnen we nog meer dingen met ICT doen. Laat me een volgende vraag stellen. Wie heeft gehoord van dat studenten vanaf 18 jaar vanaf deze maand 800 SRD gaan krijgen? Wie heeft gehoord? Nou, dan komt je de vinger. 4, 5, 6, 7. Wel, zo zie je hoeveel informatie we geven. Maar informatie niet door. Vanaf maart, alle studenten vanaf 18 jaar, 800 SRD om jullie te ondersteunen. Dat de ouders minder druk krijgen met jouw telefoonkaart, met jouw busgeld, met je broodgeld. De minister hebben we net gesproken. Morgen komt het op de raadsagenda van de regering en er komt de presidentiële werkgroep om dit zo snel mogelijk te implementeren. Maar laat me die andere vraag stellen. Hoeveel van de studenten die hier zijn en boven 18 jaar zijn, heeft een bankrekening? Hoeveel? Dus minister, kijkt u goed aan hoeveel mensen u 800 gaat kunnen geven alleen of via bankaccount. Dat is minder dan 10%. Dus, wat hebben we wel? IT. Dus we gaan een werkgroep maken en we gaan vragen dat er een wallet ontwikkeld wordt. Dan hoeven niet alle studenten een bankrekening te hebben, bankaccount. Zij die hebben, die krijgen daarop gestort. Zij die een bankrekening kunnen openen binnen enkele dagen. Als het aan mij ligt, enkele uren. Laat het gebeuren, maar zij die nu kunnen, laat ze een wallet hebben. Je hoeft niet altijd een bankaccount te hebben om je geld te krijgen. En daarvoor hebben we weer IT nodig. En dat gaan we inzetten, zodat u nog komende weken, als het kan nog voor eind van deze maand, je geld krijgt. En dat je dat goed kan gebruiken, of het nou wallet is, of bankaccount is, of een ander betaalsysteem is van Mopay. Er zijn zoveel betaalsystemen inmiddels. Of debitcard, we gaan dat ontwikkelen. Weer met IT. Ik ga nog een vraag stellen, want jongens, even kon niet hoor. De leerkrachten moeten ook weten, ik heb belangrijke informaties en die horen en die weten. Ja. Wie heeft ooit gehoord van RVI? Royalty voor iedereen, wie heeft daarvan gehoord? Nou, Azuma. Oh ja, 1 hand daar zo. 2, royalty voor iedereen wil zeggen, omdat die oil en gas daar is en de eerste olie in 2028 binnenkomt en vanaf 2028 in 20 jaar tijd wij 20 miljard Amerikaanse dollar gaan binnenkrijgen in 20 jaar tijd. Dus jullie zullen dit moeten leiden. Wij zullen er niet meer zijn. Jullie zullen oil en gas moeten leiden. Jullie moeten beheren die 20 miljard aan inkomsten voor het land en het volk. En daarvoor hebben we nodig kader, deskundigen. Maar we hebben ook gezegd, die oil en gas is daar. Maar zomaar wat oil en gas, niet die buitenlandse oliemaatschappijen, niet staatsolie. Die oil en gas is van het volk van Suriname. En we hebben beslist alle 600.000 Suriname. Alle 600.000 Suriname. Ook die baby.
die gaan 750 Amerikaanse dollar krijgen als een royalty, als belegging. En vanavond heb ik de meeting. Volgende maand gaan we het launchen. Dus iedereen krijgt op zijn account, die account gaan we weer bespreken. Daar die belegging, je krijgt 7% rente. En je mag het pas na 7 jaar eruit halen als je boven 18 jaar bent. Je kan het niet verkopen, vanaf you. Dus een baby van 10 jaar, die krijgt ook, maar kan het geld pas nemen na 18 jaar. En je krijgt 7% rente. Dat is een royalty voor iedereen. En dat gaan jullie ook krijgen. Maar ook met inzet van IT. Dat je een betaalsysteem hebt, dat daarop gestort wordt. En dat je daarmee met je rente alvast kleine betalingen gaat doen, omdat je het bedrag pas gaat krijgen naar je beleggingsperiode. Ik geef hier een voorbeeld van wat je allemaal met IT kan doen. Het is een noodzakelijk instrument geworden in jouw dagelijks leven. Zonder IT, alibi negomoro. Toch? Probeer een keertje jouw smartphone weg te zetten de hele dag, jouw frust. Toch? Je gaat beginnen te missen. Dus wat wij moeten doen, die IT goed inzetten. Daar hebben we gezegd, alle middelbare scholen moeten gratis wifi krijgen. Ik hoop dat het hier al gebeurd is met gratis wifi. Ik heb begrepen van e-gov. Nog niet? Directeur. Directeur, kijk hè. En directeur, hij denkt me, ja, het zal gebeuren, alleen die band moet breder. Toch? Dus, directeur, luister, e-gov. Alle scholen moeten krijgen met voldoende breedband. Voor de toegang. Maar wel om IT en wifi te gebruiken voor goede dingen, voor het onderwijssysteem. En dan ook doet Razani. Dat hij hem doet naar jou zo. Toch? Hier is onderwijs. En dat gaat ook moeten gebeuren. Dus IT lokaal, mijn mensen, is noodzakelijk. Omdat de wereld daar, die cyberwereld, zoveel informatie is. Zoveel informatie heeft en zoveel dingen je eruit kan halen. Docent, ik wil wel een waarschuwing meegeven. Dus als je werkstukken geeft nu, opdrachten geeft, of ze nou scripties moeten maken. Die cyberwereld is zo rijk aan informatie. En met die artificial intelligence gaan ze alles op die internet doen. En binnen een uur hebben ze een scriptie, binnen een uur hebben ze een werk en brengen ze het voor u. Kijkt u, hier heb ik het. Dat is een uitdaging. Hoe gaan we daarmee om? Maar dat wil ook zeggen dat de leerkrachten ook moeten meegaan met de IT-ontwikkeling. En als iets komt van die artificial intelligence, wat scriptie, wat werkstuk, kan zo'n leerkracht direct ontdekken. Dit is geen menselijke kennis hier. Dit is na Trasani. Toch? Maar daar is die uitdaging. Alles is beschikbaar in die cyberwereld aan informatie. U moet alleen maar de juiste programmatuur kennen en u heeft alle informatie. Mijn mensen, geweldig dat we dit voor jullie kunnen doen. Studenten, leerkrachten. We gaan meerdere scholen. Straks gaan we naar Emma School. Een soortgelijk project. Ik heb begrepen net, deze week staat ook op agenda Kommerwijnen, Tamarejo. Overal gaan we. Alleen zeg ik, minister, laten we meer aandacht schenken ook aan het binnenland. Laat die ontwikkeling ook daar komen. Die kinderen hebben mooie dromen. Ik ga binnenland, president, ik wil dokter worden, ik wil militair worden, ik wil politieman worden, ik wil piloot worden. Mooie dromen. Maar van onderwijs net door dat. Als ze die kansen niet krijgen, gaat het alleen bij dromen blijven. En ze zijn allemaal knappe kinderen, ze zijn allemaal intelligente kinderen. Ze hebben alleen die steun nodig. Dus laten we alles doen dat onderwijs toegankelijk is voor elk kind. Het is een recht van een kind om onderwijs te krijgen, ongeacht waar het kind woonachtig is. En dat we daarmee iedereen de gelegenheid kregen om te ontwikkelen, om bijdrage te leveren aan de ontwikkeling van het land. Het zijn mooie kansen voor ons in de toekomst. Daar hebben we alle Surinamers nodig. Want het is heel pijnlijk als ik met grote investeerders praat. Masai Bouw Hotel, Masai Bouw International Mall, Masai Bouw Steiger. Pres, Mesukroko Mamino Manfeni. Dankzij die Cubaan, dankzij die Venezolaan, dankzij die Haitiaan kan ik mijn bedrijf draaien. Het kan niet. Maar als ik weer naar die wijken ga, mega Latour, mega Flora, mega Pont, Pres, Rokono de.
directeur, directieteam, dat er enorm veel talent is hier. In een paar minuten heb ik gezien danstalent. En dit zal wel ook te maken hebben met expressie. Maak gebruik van die talenten. Die lokalen zijn veelal vrij na 1 uur. Na 1 uur expressieonderwijs, na 1 uur talentonderwijs, na 1 uur studiebegeleiding, na 1 uur zang, na 1 uur sport, na 1 uur atletiek, na 1 uur voetbal, na 1 uur schilderen. En kijk wat talent hier op HAVO-school kan doen. Geweldig! Dit is de kracht van kunst, dit is de kracht van talent hebben. Many thanks. God bless you. Kijkers, Christian Lakpat van Kulturo TV. U heeft de toespraak gehoord van de president. Die gaf aan 400 schoten ze te hebben gebracht voor HAVO. En de overhandiging zal dus zo meteen plaatsvinden. Kijkers, ook zal de opening van de ICT-lokaal ook zo plaatsvinden. Want de president moet dus richting een andere school op. Christian Lakpat van de president van Suriname. Vervolgens zal de president het plakkaat in het ICT-lokaal onthullen. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311
647-06-870-98312. Attention! Gautrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Gautrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Una de Westra Namang, Vaderland, Suriname is je vaderland. www.culturo.com voor de generation there.